Waadbalk Binnenriet maakt het al gauw de vergelijking met Ries. Daar hongen in november nog de spandoeken in de komst van een AZC. De protesten bij de geerkomsten bij de gemeente in Ries liggen bij de Balksters nog vast in het geheugen. Ook in Balk leidt de komst van vluchtelingen gevoelig. Ze verwacht je van Jong dan ook volle bak. Ik denk wel dat er een soort rumoer ontstaat. Daar hou ik wel rekening mee. Want de meesten, ik heb begrepen dat ze toch ook wat verzamelen en wat verenigen. En we wachten dat gewoon ook. De tegenstanders nemen geen protestboorden mee, maar ze lieten wel van haar jaren. De bewoners van de Wiekelerdiek, die daar de nieuwe borlier binnen van het asielziekencentrum, hebben een brief gestuurd naar alle inwoners van het dorp. Doel is om de komst van het AZC naar dit plak te keren. Er zijn andere plekken in Balk die beter geschikt zijn, zowel qua structuur, geografische structuur, als ligging, als invloed op het dorp. En die worden gewoon door de gemeente niet bekeken. Ik heb net het idee dat heel Balk nou de dwarsvoorlezing gaat. En dat standpunt hebben wij als plaatsen belangrijk. Van, nou, wat je nou zegt van nou, dit plak is net goed, dan moet er een andere plak gevonden worden. En dat andere plak ben weer andere mensen die daar moeite mee hebben. Elke die vindt er wat van, maar de meesten willen net voor de camera reageren. Op een enkeling nee. Mijn uitzicht is natuurlijk ook voort. Maar verder, bij mijn dagen, die mensen met plak, vermoedelijk komen ze uit Syrië, ik weet het net. Nou, als we weten wat daar allemaal is gebeurd, dan is het een hemelschrijnend dat Balk erover denkt dat ze hier niet komen. In Balk binnen ze nog lang net uitpraat en misschien wordt het jong nog een lange geerkomsten.